Op vrijdag 10 november vond in Landweert traditioneel het feest van Sint Maarten plaats. Dit jaar hadden de Landweertse scholen gekozen voor een nieuwe opzet. Nou, elk jaar is Sint Maarten-optocht wel enorm geliefd onder de kinderen. Alleen is het al een stoet waar kindjes lopen met een lampion langs de wegen, maar verder eigenlijk zat er weinig in. Nu dachten we als oudervereniging van de Klimboom, laten we oudervereniging de Kruutwis eens vragen of ze het samen willen organiseren, omdat het normaal om en om ging. En dat wilden ze heel graag, bij wijze van proef. Nou, en ik denk dat hij nu heel goed geslaagd is met een nieuwe show. Sint Maarten vond het fantastisch om na vele jaren weer in Landweert terug te zijn. Al die kinderen met die mooie lampionnen die zo enthousiast zijn en goed geklapt hebben, ik vind het geweldig hier. Het is ook hartstikke goed gegaan met de paarden, met vuur. Hè? Dat zag er allemaal heel spectaculair uit. Hè? Ja, maar dit zijn ook echte strijdrossen. Dus Sint Maarten neemt natuurlijk wel zijn beste strijdros mee als hij naar Venray komt, naar Landweert. De paarden en het grote vuurspektakel maakten zeer veel indruk op de aanwezige kinderen. Zo, wat vond je van het feest van Sint Maarten? Leuk. Ja? En wat heb je allemaal gezien? Allemaal vuur. 2 paarden en vuur. Ja, en dat vuur, was dat spannend? Ja, Ja. Vond je het niet een beetje eng? een beetje. Ik heb het verhaal natuurlijk gehoord Ja. van Sint Maarten en ook heel veel vuur gezien natuurlijk. En vond het ook best wel heel leuk. En wat was nou het verhaal van Sint Maarten? Want dat wil ik wel eens weten. Nou, ik weet het verder niet uit mijn hoofd, dus Nee, maar je hebt er wel veel van meegekregen. ja, dat. Ja. Vertel er eens een beetje van. Nou, ik weet wel dat hij een stuk van zijn cape was sneden voor een oude bakker. Dat weet ik. Weet je ook wat Sint Maarten eigenlijk gedaan heeft, of wat hij doet, waarom hij hier is? Mensen redden. Doet hij mensen redden? Ja. En zijn dat arme mensen of rijke mensen? Armen. Arme mensen. En de lampionnes die jullie bij jullie hebben, waarvoor zijn die eigenlijk? Voor natuurlijk de optocht. En dat is natuurlijk ook gewoon waar. Ja. Dat is gewoon voor de optocht. Waar de kinderen het meest naar uitkeken, was het aanbellen in de wijk voor snoep. En nou ga je dadelijk met je papa naar huis? Of met je mama? Eerst gaan we nog snoepjes vragen aan Duizen. Ga je nog snoepjes vragen aan de huis? Waarom? Omdat het leuk is. Ga jij ook nog snoepjes halen dan? Ja. Ja? En wat doe je daar dan mee? Doe je die meteen opeten of doe je die bewaren? Ik bewaar ze, want anders krijg ik buikpijn. Ja, nou, dat is niet leuk als je buikpijn krijgt, hè? Nee. Nou, dan doe het maar voorzichtig. En als je veel hebt, kun je het ook een beetje delen met andere kindjes die minder hebben, toch? Ja.